Kom figa vissen even snel. Je mami de zo taparo kwam wel los sweaty. Want dan kom ik kwam chill life even snel. Maar dat kan je dan rammen afosu. Dat de bidis ma botaki. Taki iemand bide jela watu brada. Je ziet taki de bidis ma taki wan kunkung keer de olaga de waspita kunkung trowe. Maar na juiste moment wesku. Fuka spitok, fuka spitkong. Omdat er wel politiek gebeuren heeft zijn DDC. En je weet, ik heb altijd een paar mensen hier onder mijn tent. Dat we takip chitori, maar die slecht weet ik nog. Kom uno horatori onder het tent. Ik ook takatori. Na tenti onder die sana bondro. Weer tak altijd de ma etaki was sueritori. En die me wat takatori dat ook toen aan de luisteraars. Voor een PC woord zou de mij gebruik sueri. En mi best doen aan wat bigi brada ja. En ube shifa de ma beba idag wat toef den districtscommissaris. En a brada waka kona mi dat te mi tak flow. Mi ate bro, mi tak zei di ate bro. Atak me shiwa de mij halwa grap uit baka de mij ba idag wat toe districtscommissaris. En de ma etaki, de ma edusa namens asweri, vinger opsteken, leka eerste klas demande. Isabe fi over, jij mag nu naar buiten vinger opsteken. En amatak flow, fayu shator dat. Idap tak no, imala so faya mo duwa roko ifra ko broke junu. Tere mij tak sweri, is de mi bedino een programma lang af de lieve sa voor België. Dan ube tak abrawant peaceful asweri. En mi tegen tak asweri ano not anders. Asweri be, des asweri. De mataki gado no ouro, me matak libisma ouro fasweri. Asweri kom bakadi libisma e libina fasi fu a vrije wil sa gado jideng. Da a vrije wil sa gado di libisma. Dan di gado no mamoro da gado tak tiden of tamara unom tak mi na onrechtvaardig gado. Da samo du da mo potwa wet no di libisma. En a wet sa gado be pot di libisma da na sweri. En de afesma die bij Chara sweri na tata fade kari Moses. Moses. Dat wat aka so ukisensa uleri maar uno luku eva be true of ano be true. Une luka discussie we luka inhoudelijke. Dan we tak abra asweri. En wa los ma etei mitak ya ma sweri de na marwina. Ya ma asweri matawai morobung. Ya ma asweri klas kreeg morobung. Mi tegi de ma tak ano true. Amoro bon sueri sa walibis makancha na yu ati. Amoro bon sueri sa yu ka abi na faye denk abrawan trawang. Amoro bon sueri na faye libi komit yu brada ye libi komit yu vrouw yu pchi yu gezin yu naasten. En dat na wan voor de pisi in asweri heb je naasten lief. En ik kan takje tja sweri omdat je naf maar wina. Maar als je naasten niet lief hebt, toch? Als je je naasten niet lief hebt, maar dat ding zal je maar elkaar zweren, moet je kwabbel houden, moet je mond houden. Ik zeg het altijd, u kies een symbool voor zweren, taki we chawansan na ede, en de asan echaru waka. Doordien asan dat echaru waka, we taki dat na zweren, maar de massa meka zweren, den sap sot mofo de kot na nga apistor dati. Dan in a politiek, of te you do een zaak, you go face school toe. Ik gooi nu als maar also i roof, i voel of i zet wat business, sa im go sweer ves aan rechter. Do sap taki wa loma esu de finga, omdat de man sap tak na wa kikabu. A buku sa de mij op dape so waarde ik sweer. Tide a mij sweri, rechter elu sa man baka drimu ama dape baka. A mij sweri die rechter tak ano mikira vrouw, ano midu dati, a mij srota a mij lusu. Want tu tra mij sweri, omdat betijden ma tak de sweri dat na kikabu, na wet ma sweri. Lek van met takatori van sweri, dat je ziet dat volgens de man beëdig de man die zie, voor kiest zet af aan regering, dat we lof de man bij begin zet sweri, zo waarde. Te de man ko aan de macht, de man zo waarde ik zweer. Wat ga je belofte of een eet afleggen? Dat is een rommel. Ik zeg het altijd, ik heb gezegd, het is de, na moro tingi chobo. Als je een chobo belofte zou wel libis makameki, na eet na een zogenaamde belofte na een vertrouwening. Eet afleggen of belofte. Toch? Zo waren. Als ik minister word. Zo waren als ik president word. Zo waren als ik directeur word. Zo waren. Het is een kikaboe. Het is prulwerk. Een petfles is zelf beter dan wat ze daar doen. Mitake tirenadei. Suma urak kan kadou af to shimilo nakmi. Toch? Ator zij bij temi voor ADC.
Die is je de man beëdigd. Ik ben de eens naar Tori. Ik ben de eens naar Tori. Hoe zei die nog bij de eens? Ik kan man sweri bakate adu auroko baka 5 jaar. Dan sweri tak adubo. Dus eigenlijk, ik tak tereman toe asweri. Dat tereman nog de functie af. Dat hem leggen we sweri afbaka. Dem lega eet afbaka. Dem lega eet afbaka. Dat de sweri tak den dubung. Dat dem dubung, dat je bedoel. Ja. Dat dem do. Dat dem do baka. Iedereen is naar asandati. Oh. Ja, toch. Hoe zei je? Met de eens naar Tori samen taki. Taka sweri sa de mai sweri met den ben bakati de man patu ala de sani. Dat de man ka sweri. Oké. Maar if debi self inokango sweri suma dan next no na sumata. Maar dat mi betekent dat je omdat asweri dat nou een kikabu. Im lukken nu al. A regering nos donit is wat siximu ete. Je begint je vertoning naar gedragingen voor bepaalde ministers. Bepaalde hoogwaardigheidsbekleders. Ze beginnen zich als land, ze beginnen al naar zijn schoenen te lopen. Toch? Pardon? 50 auto. 50 wagi. Yeshua minister. Wai minister. Sa yeshitaki arrogantie e bige play in de baas. Wan brada na funi keri takatori wa monas takwantori takwa minister bige bestraf afvolgba. Wa minister kongba ube gobaka na stembus lek stranamang. We gaan ons houden aan wet en regels. Maar niemand is naar de stembus gegaan om gestraft te worden. Waar of niet? Ja, maar afas van mijn shitak asan e bige go. Dan mijn shitaki strafu e bige kong. Want luku wan geval vind presi bakana de ingi brada dape. Wat geval vindt, president P. Ik begrijp dat. Die was aan het zijn Maripastong een aantal jaren geleden. Bij Wakiri bij Kiri. Dat je Shibaka taki asan ebige lopen misbaka. Allah, een voor de laatste wan baka. Die de ingi brada nga de sabeko in opspraak. Wan geval bij vindt dat baka. Pe asot man ben de president. Pe Kiri Kiri. En wat blijkt nu? Je shitaki wan sweri mekbaka. Er komen nu wetten. Ik heb vernomen dat als bronfixers of weggebruikers een overtreding zijn begaan, worden hun voertuig in beslag genomen. Ik bedoel, als jullie beleid willen maken, mek u stop naar de dondon sandati. De NDP heeft een laatste kans gekregen. En ik zeg, ik sta 1000% achter ze. Ik sta 1000% achter mevrouw. Lijkt niet te praten over partij. Ik praat 1000%. Ik sta 1000% achter deze vrouw. Sang be takikba dat na sang mi be urak mi be taksam dat mi no ben de eens. Die abede wa pisi voor theorie. Maar no die mi shitaki a pisi voor praktijk. Petje af. Dan mi nego tak NDP of SP of Gregory Tory. Met tak abra a pisi voor a kondre van de vorming. Maar waarschijnlijk je begeshi tak de ma begin ba na a vervuiling. De ma begin baka taki sa de ma be beloofdes ma grondrechten vraagstuk en alla de salat. Ze zijn weer begonnen. Ze zijn weer begonnen, je toch? Men is weer begonnen voor die per afvolk. A boefa bende sa de besa bede. Mi tijden matak als mensen een onderzoekingen gaan doen. Naar de VHP-regering. Laten ze ook niet om te gaan snuffelen bij de ABOP mensen. Ze mogen daar ook gaan snuffelen. Want ze waren beide aan top. Dat in om go sukusadi en om jesleki omdat we een partij go in een coalitie gos doen. Dat jesleki den tori voor ding. Toch? Den tori voor de man o worden gesaved. Da atori sami brada be singi piwi. Ai king ai opo. Wet en rechts lek sami brada osilop taki. Da jesa wet en recht e bige dwalen af. Mi ook of niet? Zo is het. Is waar. Is je toch? Ja, toch. Want dan nou adjes lek a wet en rechts iets sa ube bribi. We bige shi duku ala diti opo nou. Je shi bepaalde ja wan minister wan so chimboy minister no test me. Minister me mi etak persoonlijk nangay. Mine kost you. Maar je moet geen mensen afschrikken. Je moet jezelf aantrekkelijk maken dat er ieder naar jou toe kan komen en adviezen nemen. Kom gewoon, doe gewoon openlijk en doe gewoon puur normaal naar de mensen toe. En ga ook op de scholen, ga voorlichtingen geven. Ga een team installeren, zoals we vroeger hadden Fabien Panui. Orus Codeman, verkeerspraatje en hoe heet dat ding?
Roy Jones bent doen toch? John Jones of Afama binnen Ascoto. Neem een voorbeeld van die oude garde. Maar no big play gangster giresma. Je gaat weer de meest gehate minister worden. En daarom heb ik de ma otaki een bepaalde ras. Samen met de president ba. En no een bepaalde ras kies af voor een voetbalminister van justitie. Arrogantie begint jou de baas te spelen. Asan Opori. Arrogantie heb ik play je de baas. Het maakt niet uit of ik mop uit Abob. Het maakt niet uit. Maar u was goed hondje van Bouterse. Je bent de NDP'er. Je was een top NDP'er. Samsa of Sanopsa. You know de NDP moro. Iedereen nou een trappartij. If je bent zo werkelijk zie akil. Dat je bent kies een lobby voor akil. Dat je denkt dat je bent naders dan anders. Maar op het moment van je begint gedrag je. Toch? Lek wat tien voor wanden jongen dat in een Britaki minister. U bent geen superheld geworden. U bent slechts een mens. Zij ka, zij nyang, zij dringi, zij pissi, zij guawe, zij alles aan voor alibisma. Jullie zijn geen superhelden to bekleed van functie. Ik grabu toch? Miteide man tak je tak abra asweri, alama etak abra asweri. Maar lukuno, ara geres don pas. Saya doe. Want bepaalde groep want bigi proberen voor het president in een kwart dag ligt. Ja. Mijoko of niet? De maar heb ik proberen voor ondermijn voor veel negatieve punten terwijl afro het doet het best. Ik grabu, ik was ook oneens. Want zij is goed bezig. Maar de man gaat de bezig nou lopen ja de mij bigi potsoema. Isap samen taki toch? Na lekwa wakont. Na lekwa wakon bepaalde smade om afro heen. Lek van mitak ala fasi. NDP kies aan meerderheid. Voor vormen konden. En werkelijk is dat ook leuk. Want afro en met bepaalde moeite. Maar je ziet dit soort vieze rekkers aan de om afro. Na het trouwen. Eigenlijk na miwa beptaki. Komt taki eigenlijk door elkaar kosmino zaak. Eigenlijk na NDP wang. Bem die na coalitie. En misschien als steun van de NPS. Dat was dit heel kading op was dat heel kading hier unobo abaspa edisi. Miyoku. If you look boom, if bepaalde NDP'ers ben gedrag de anders, de we make apartheid aantrekkelijk, tirena day asandis nobo gebeur. Donc saptak na one structuur we waka. Jullie gaan crimineel, we maken de mo damp a criminaliteit in. De ma odu bepaalde sani, maar jeslik asane teki stimper. Asane steeg. Actie, juist, continu, alla CS's politie roadblok. En zij denken zo, het lijkt alsof de politie van Suriname, lijkt weer haatautobestuurders. Weer haatautobestuurders. Criminelen. Je hebt verschillende criminelen. Iemand die een overtreden is begaan in het verkeer, kan je niet beschouwen als iemand als een moordenaar. Iemand zou eigenlijk aan mistake aan voeren bromfix op. Ama potwan demper den brom ama zorg je op geluidsoverlast. You know kan kon lek minister dat je play gaan dat je tek de man in beslag. Je kon je tak je tek den boy den bromfix. Natuurlijk misdrijf je wrakt op de bromfixers omdat de man if je tak je vorm de man dat je karwan commissie dat je kar den boy kon dat je tegen de tak hey zo hoort het. Laten we het netjes houden. Maar nu we liba jeugd eigenlijk voor de man doe sa de wani dat in plaats ik tak naar de cheetah ga je sweepen ander keer. Je moet je gedragen. Dat doet men niet. In Suriname weten we mensen niet te vormen. Mensen eigenlijk in Suriname moeten we eigenlijk verplicht zijn dat ieder een wetboek in huis krijgt. Om te weten wat mag en wat niet mag. Maar ieder komt zitten, maar niemand probeert in die richting te gaan om te zeggen we gaan ons volk heropvoediseren, toch? Toch? We gaan maar een nieuwe scholing. Want alles wat man ik pleit dat de wan kost in een machtscentrum. Maar no waf de kon aan een scholing taki. Hey, we gaan alle wiki school toe gaan op de score. We gaan eigenlijk voorlichtingen naar de score toe. In de week. Isabi toch? Theo met naar een school toe de school toe doen je respect afbakken. Maar nu, if je tak je tek de man wagi, je tek de motor fix voor de man. Omdat het een terrein tek je tek, je bent bij de man. Ama spaar, ama no apfaya, is apfaya ten tranga.
Brada no play gangster gi affollow. Kwa nou ye bige du lek chan. En lek vade ma hebben die chan. Dat do doen aan dadelijk. Want ik zie dat morgen voeren jullie wat aanstellerig boy. Ik weet altijd dat je een verwante jongen was tembe kona oser. Maar nu is dat een verwantheid egodoro. De politieke leiders zijn pot aan minister voor justitie en politie. Utakangamang. Omdat een man opoti eigenlijk een volk obige tegen de regering die zie. Een volk dadelijk o draai bakaji aan regering. Terwijl aan de regering edwasani. Na bepaalde man zou je pot op de positie. De bepaalde man zou je pot op de post. En bepaalde man ne pas. De mannen gaan de politiek in omdat ze geld aan het zoeken zijn. Bepaalde mensen gaan in politiek in om gangster te spelen. Bepaalde mensen gaan in de politiek om te stelen. Toch? Om de naam te dragen of bescherming. Te vragen omdat een hoogwaardigheidsbekleder een bepaalde bescherming krijgt. Je begrijpt dus. Asali zei had me omdat mi takeng bataki ala soort sweri we meki. Maar de sweri zou we mek me na kikabu. De sweri zou ma en meki na kikabu. Me volg bakata kwa minister ego nani keri. 50 wagi. Waarvoor is het nodig? Zit, voordat je minister was je staatsgevaarlijk. Kon je niet overal lopen zonder lijfwachten. Plotseling die tron-minister hebben jullie lijfwachten nodig. Plotseling te utron deze wa lijfwacht van nodig. Dus te ugos dong bat op de positie. Dat direct desmano lobunu. Desmano lobunu man de poti dape. Desmano loba president. Maar desma pota president dape. Eigenlijk niet eens wat minister mag wakken aan een lijfwacht. Het is niet nodig in Suriname. Ja, omdat je weet dat je zelf toch onsterfelijk belachelijk gaat maken. En je weet dat je daarbij gaat zitten op een soort sweerifu zogenaamd. En hoe saptak naar lei. Dan natuurlijk. We saptaki, we wakawam vast en we saptak we mekusref gehad door Libisma. En doordien we mekusref gehad door Libisma. Dan ga je bang worden, ja. Dan ga je 20 auto's nemen om je te beveiligen. Dan ga je 30 auto's nemen, ja. Waar of niet? Ja. Maar waarom? Ik was aan hoe taki do taki to ajer sami we taki. Na last money. Je begrijpt toch? Juist. Look bijvoorbeeld als Asan Salema etaki dat we bezuinig. We bezuinig. Getinte ruiten. Zal je getinte ruiten doen je? Dus in Amoro betresan fudu. Nauwelijks ikon. Iwa hebben ja volk. Bino tak anomag dat je juno een percentage dat zo'n percentage dan ikan sani. Lukulek van de schoolboy gorigeri. Mine tek den boy kwalijk lek is school dus hebben opdracht gekregen en je mag je dienstweigering doen. Maar a boy sa tak naar school toe tak rustig naar school toe. Dat we karwan bepaalde vloeklek van bepaalde school toe werden misbruikt door Asan Sadekar president. Mine karane dat uit mimofo, want dat was nou een vervloeking. Igrabu. Dan nou weet je dat adjes lekkie eigenlijk naar een bepaalde opdracht bakken. Dat is dat de man begint die perdesma. Dat was brada eco life, dat brada het zijn mesnoegen. Dan nou weer jammer bij een NDP, jammer nou weka en zo. No, en of aan dat ube wana change kong. Maar adjes lek nou de na sem orusuo weer bakken. Dat zei u denk ik sa. Dat gaat Suriname nu een puinhoop worden. Niemand gaat respect meer hebben voor de politie. Niemand gaat respect hebben voor een DC, een minister of zo. Omdat arrogantie en play de baas te orde beëdig. Te ube want to ube met propaganda we wakakades maar osso zonder lijfwacht. Oké. To ube want tron minister ube want posities. Zonder lijfwacht ube waka foto gewoon ala ghetto birti u begin ba. Ze zijn al begonnen. Daarom heb ik gezegd, als je activist bent, als je gaat vastbinden aan een politieke partij, ga je niet meer voor het volk kunnen praten. Vooral als je gaat omkopen met misschien eten of zo, of misschien om je een plek te geven, om te gaan wonen misschien in een partijcentrum, of dat soort van zaken. Je bent niet zelfstandig bezig, je ando, je libief pakket, en natuurlijk. Maar van dit jaar een libief pakket. Mina libif no a politica sani e mino du fa no du mino ye pisma mina binyang e mino go draai pokulek DJ mi go ontwerp mi ji advies na nga bepaalde sa mina money
Maar isap zei we van me kusref afhankelijk van de matak activisten. Omdat talanga gaan jullie ook mee naar die bedelbeleid. Activist fusra nang etron bejimang. Activist fusra nang etron hoigrima. Activist fusra nang namelijk manere de etron umasma. Iverstang. Omdat ze denema sabitak de activisten die ze kunnen men kan ze omkopen met een pakket, met een pak reis of een functie te geven als wachter, als security. Gaan ze niet meer op straat komen om mensen eigenlijk aan te moedigen. Ze gaan geen adviezen meer kunnen geven omdat ze nu gebonden zijn, omdat ze zijn gaan bedelen. En activisten woestrana etron bejimang. Activisten woestrana etron bejimang. Alla de man sambe feti. Alla de man sambe go tap strati en moeders ma aan. Lek vast ma kosmi die mi be kom op die NDP. Alla soort ma kosmi. Wandi wa NDP topper nader mi. Dat tak ai boy. Kono luku pe a trobib sa adito so yulanga NDP. Ma ko luku sa ibe beteken om langa junu. E go in de brande junu e fetanga saka masa de be karchan. Isroto 17 Februari oma saka sa de karchan. Iverstang, nooit wa oko na tak flow. Wins mi sap taki agnene kiri, ma abrase je uka jiwan broskodera je hebt onthopa, je puja onderhopara. Ze gaan het niet doen. Ze gaan het niet doen. Activistenwerk in dit land, na moro saka werk, daar moet je onafhankelijk blijven. Als je activist wil zijn, moet je ervoor zorgen dat je inkomen hebt. Je moet geen activist zijn, heb je geen inkomen. Je bouwt op die partij waar jullie gebonden aan zijn, dat ze jullie gaan verzorgen. Omdat de meeste activisten luilakken zijn. De activisten van Suriname, nog goed niet nagesproken. 3/4 voor de na Andomang. 3/4 voor de man naar Begimang. Nooit de maasje van 10.000 dollar. Natuurlijk heb je de maasje van 500 golu. Ze bouwt jabra. De bij waka. Nooit hebben we echte wagi. Amoro nu wagi sa Amerika, dan wagi 48. Ja, maar kost kies van 1982. Amai vergiet dat maar bij de activist. En na abidelbeleid sa de activisten voestra na abi. Meki si tak de ma kom op. Lek van de jaar zo, mi tak mi ben go steun wa abob. Mi tak mi go steun wa NDP. Nooit mi go begi. Dat na mi gentleheid. Lek van Brunswijk dape. Met carne gewoon. Met Brunswijk tak wan die tak flow. Basi, mi na money. Ja bo kholu jimi. Basi mi wa bo mi osodoro. Nooit. Me luku mi aija luku basi. Brunswijk luku ja. Nooit wa de mi de u tot las. Mi kom moksi wa model in langa uno. I verstaan sa metaki. Lek van de jaar zo. Mi moksi langa NDP omdat mi ati eigenlijk de na NDP. Metake letterlijk. Mi ati de na NDP. Maar door die bepaalde misdragingen voor bepaalde activisten, naar de rommel, naar de praso, zo manier is dat bij Abi, me kwa losmaak uit NDP, dan mek NDP van 17 zetels nomo. Maar if abe de man sabe suku de ati, de man be de ati na juiste presi, NDP be van wins van 34 zetels. Blind de man boven, mi joko of niet? Blind. Maar we losmaken uit apartheid door bepaalde gedragingen. En zie je nu toch, het is een mamio partij geworden. Is mamio politiek voeren we nu uit in Suriname. Want nu zijn we bang, als Rusland ontevreden is, a politiek gebeuren in Broko. If a traumaak mopenu, dus als het ware a portie vrouw, deno in een bepaalde druk. Ze kan bijna niet vrij bewegen. Omdat door adjeselijk bedreigingen in komita vrouw nu. I verstaan? Maar me ko opu ai, dat u luku no taki ei sei pasayongu. Ko steun. Uno steun NDP. Uno steun ABOP. Uno steun NDP. Uno steun NPS of doe of perchaya. Ko steun a president. Dat mine tak vice-president, dat na mi mati. Maar ko steun a president, tak a vice-president kan functioneur boom. Ko steun a vice-president, tak de ministers kan functioneur boom. Ja toch, asane begin a top. Ko steun a minister, tak ala de directeur kan functioneur boom. Maar nou aan een partijpolitiek toriwe tak mo no. Im luku de meeste activisten, sa feti die den partij, smak kost ding. Wan matif mi wan brada mi gari, adina life. E mi luku wan brada lek fa ne baka de brada sam si feti die partijen. En fama dat ne mi gado jong. Milano. Te mi luku ala de man dat die dabe de positief.
omtrent bepaalde partijen. Kies koskosi wusma. Nooit de mij naderi, fuji de man dat een functie. Ja, man, nooit de man ook kosi, nooit de man bij een bel toch goed, nooit de man op internet. Voet qua voordelen zijn die aparte incidenten. De man dat het minister, de man dat het directeur. De man zijn bij de activisten en de ecosysma. Twee kostding, smij kaarden duur, smij kaarden aandoman. Nooit wat de man nader de man dat hij. Nooit wat de politieke leiders tak ai boy, ai brada jongen ai. Ai u doing. Nooit. Im lukutaki alla activisten. Zal tak die partij etalek duiri. Met take openlijk en suma warak ne zak. Want you sa poti ede you offer die partij. Wat hebben ze voor jou over? Je bent activist. Je bent een prater voor de partij. Daar ga je blijven. Ik ga niet voor een land werken. 6 miljoen nooit meer ook die lanti. Want ten want tak mi bigi taki mi no mere taki bij Jim Sof. En dan met mine bigi. Mino wani sof, omdat Tamara te igo uit de fout. Mino ko yo tap mi mo voor Jim aan een pakket. Yo tap mi mo voor Jim naar een sof. Yo tap mi mo voor Jim naar een bicycle. Yo tap mi mo voor Jim omdat hij bij Jim een truck santi. Mino wani? Mino wani? Doe nanga leti na mama obia. Dus als sweri sa de mij meki. Tak de koi na politiek. Brada, u stop. Want amoro voor want minister sam shinounu na manorat. Amoro chin voor want minister sam shi. Toch? Na manorat. I kan stop a show. No so we bige shi lek chan. Want a jes lek you so chan opleiden de inishting. Je bent gekomen als minister. Mekisma lobby. Omdat we los koutu e klagen die me ook toe. We los koutu orga. Etegi mi taki ei. Mitem accident man fou shaboy. Dan is mij bige shik batak ei. Je gaat de fout al in. Want dan nou adjes lekkie. Je pot des koutu in een soort moderne slavernij. Je pot des koutu in een soort slavernij. Des koutu breedte die atrage relatie. Maar de man om vergeten taki. Na sem regering. Sab de ben bego sutu den boy desma. Na Pikin Saron. Na sem regering om een fraude bij pleeg. Na justitie en politie. Na sem regering dat bakatro justitie en politie. Na wa nyumang. Unom lasus refiera libisma. Na sem ouro justitie en politie. Sud sa kir den boy na Pikin Saron. Asem woord dat ego doro na sem positie dat dema abaka. Dus sap sawe do. Dede opvadong stak o stak. Respect no deji lanti moro. Omdat allemaal ebige tak nu tak de breedtak akkorps ebigi dat respect begint weer te komen van de politie. Maar om wat minister mek ishitaki asadis obige lopen uit de hand. Want arrogantie speelt die jongens aan baas. Isaf samen takita met pa osi tek atordis ook toe. Taking utak nanga amang. Als die man niet geschikt is, die apos, mevrouw Simons, pura mang. Upot amana wa trapos, desnoods amatron tuinman. Isaf samen taki jaman, dat me kan mij doen administratie. Of aan mij Hij boke boy, aboy harak. Of abala is interieur verzorgster. Ja toch? Mine tak next negatief abra you brada. Maar je bent minister van justitie en politie geworden. Maak geen misbruik van je positie. Maak geen misbruik, doe geen machtsmisbruik omdat je een bepaalde functie bekleedt. U bent slechts een mens, zij scheidt, zij nja, zij dringi. Mek uno bijing, want na sinds arrekeren discons do novos mi contacti. Isaf samen taki toch? Mi offer mi libi, mi gas strafu, mi no go suku sof, mi no go suku nyafeng. Je bent pas in dienst gekomen, you na afkati. If a roko sa you teklek minister ane pas na you, go do you afkati roko baka. Te waman go play doy di waman dape. Maar if you know apo politieke backup, je kon in apo regering, ik denk dat je ko strafu sma, omdat isap taki den gewapende macht de in machti voor zo'n politieke partij. Dat je denkt dat je begint misbruik school te bakken, we begint misbruik bij RBT, we begint misbruik like als Sam Sansa Chan ben doen, kan je stoppen. Hoe volg dat naar live? Alasan Sutkiri. Hoe mek wa wet?
Toch, if a soort bende voor akel bende na OPZ, na lek atori die mang mina a soort wiswasi soort capture wiswasi chin soort kuliboy. Sabe playtak abo baks mi. Trouwens a volk souteking. Toch, mine bedreig. Die miga OPZ. Je ziet dat de scouten naar OPZ. Ze willen me helpen. Ze hebben die aangifte aangenomen. Maar geloof me, het is in de prullenbak gegooid. Waarom is het in de prullenbak gegooid? Omdat die soort man, ze amana baas voor de procureur-generaal. En if de scouten zijn, dat we doen de roken naar behoren. Maar ze kunnen niet. Omdat een meerderheid, we hebben me breed van de pura korpschef toe. Een meerderheid eigenlijk, look die de maar horen, mi 17 februari. Die de maar kotek mi, dan we wel, toch mi sorry maar tak mi de vrede die de man. Toch? Mi sorry tak sande, wo san kam nakunu sondro fu firi. Dat na te seki wandre udu de memre yede. Die mi go fesa rechter de man kar mi chami go na latour. De maar horen mi 3 de in a flight. Toch? Die mi go dape, isap sa de man taki, die mi ga log toe naar de kel tegi mi taki, was flow jongen, jij hoort hier niet thuis. De man zo'n mi ja kijk, maar je hebt overtreden, want ik bon kwa traangas terug. Plus ik skop een plantje bak. Mi skop een plantje bak trouwe. Nee, de was veel RBT kotek mi. Om een plantje bak. Staan de in een wet. Tegen de man zijn de zware scouten dat kon teken daarbij een topcrimineel. Je bent vuurwapen gevaarlijk. Je bent gevaar en staatsgevaarlijk. Maar wat heeft die soort ding gedaan? Samen de president. Samen aber rechterlijke macht in anu. Alla de man samen go fout. Mine tak voor de man samen go blunder in de mouwinkri. Wie heeft ze gestuurd om dat te gaan doen? De ondernemers werken ook hard voor hun geld. Dan kan go tek wraak. Dan we go voer in de winkel. Zijn we kunnen go voer aan Lely dorp in Ama oso. Zijn we nog broko ga chan oso. Zijn we kunnen go na amdana amoxi oso. We go in Lucky Store go tek sani terwijl de maar edin afvolk. Dus die ondernemer apis dat mi keur af. Maar de man samen de tapaveld. Zijn protesteer voor de leti. Toch? Dingen zijn misgegaan, omdat dat vreedzame kan oplossen en je altijd van Sanko Instagram. En het werkt niet altijd. Igrabu. De man strotomi, dimigo, suma meshi, wan bar kabai. Want je moet het digitaal doen toch? Ja meneer Daniel, als ik zeg moet die naam roepen, dat mi tak ja meneer. En hier als officier, mi tak ja meneer. Of nou een vrouw. Wat heb je nom kari mannen dat ja, umasma. Hier maar je mag naar huis. Maar je moet beter opletten. Dus je ziet dat een officier de in wat druk. Want een officier ziet dat er is niks nodig voor hoor amang. Bepaalde mensen je kon ze een taakstraf geven. Want die regering die afgelopen 5 jaar daar zat, toch? Ze hebben het verpest voor Surinamers. Eigenlijk bijna wat losman nog een stem om een gedrag voor een regering. Dan nu, de magos zit een coalitie, per de magos doen samen. Maar de man vergeet dat na zijn justitie en godoro. Dus if een partij dat nog de beschik, geschikt voor 3 justitie en politie, met mevrouw Simons Luku Asan anders. Met als gemeenschap dien afvolk. Met ook contact naar een braadkantie voor mevrouw Baka. De politie is ons beste kameraad. Maar laat het niet zo zijn dat de politie weer gezien wordt als een vijand. Laten we het niet doen. Want wat nu plaatsgevonden heeft hier op Piggy Saro, het gaat zich weer herhalen. En dat wraakgevoel op Begin Baka. Want deze man is ontevreden over het gedrag. Natuurlijk den boy Euroko. De boy vindt 10 gram go to. En multinational vindt 100 kilo. De apchi boy teken bate. Ama draaien bate. Ama die kwam chiolo voor 2 meter. Ama sa edesa de ma teken na contract. Ama go 200 meter agrong. Dat we tak abra grondvernietigers. Tere ma tak Newman. Tere ma tak IM Gold. Suma e vernietig agrong. Na de cheapok knockers. Om na de biggie bedrijven sa de ma e chakong. E teken contract. Suma even niet te gaan binnenland. De cheap party boy, never. Met de boy tiki den go to. De man nanga anu de mai. Nanga anu de boy Euroko. Daarmee bedoelt taki. Kar den boy kona oser. Of we juruan president elkaar ala de poknokkers.
Dat zijn in de mijn last. Igrabuto, dat weet je de maar instructie van de man moest handelen. I verstaat, want de chimang. Omdat de mij doe moeite voeren, One money. Desnoods de maar worden geregistreerd, de mij go naar KKF. We je de maar faciliteren que sa umago. If one new man komt erbij, het moet vermeld worden. Dan ligt tegen cambio, Theo wissel wat money. I'm sorry, ID-kaart. Laten ze het ook organiseren. Maar if we beginnen aan een gedrag dat die arrogeren die snowmaking. Want wat loma e beerdoi, dat arrogeren die snowmaking. En if na zo als start e begin start geloof me de snowmaking. Maar mi o zorgen dat arrogeren moest staan wel. Mi e zorgen dat afrodis moest staan am Trump, am tan president. Am Trump president vanaf nu, go 13 jaar op straat om change president moro. Je verstaat toch? Want ik zie die vrouw hier niet als een onsportieve vrouw. Trouwens, zij is maag als mij, hè? September. Melville Bova ook gefeliciteerd. Suma moro wat toe salidete no. Isabita, usap uno max maar ook kritiek toch? Ook kritisch, wreed. Maar we atibung maar pak kakiro dat we puring. Dus mevrouw Simons als president misap tak adruk hebiju. Mi etak sam sap sakba sant erover. Maar nu die u kies a job like umasma. Voor draai akondre, mek wet en recht zegevieren. Maar no mek no wansma, sanko in a coalitie kom moksi na unu play u de baas. Pa osi, neem dat mee. Als adviseur, na fayuna takman, usap tak udo, maar manga akel nooit no box, we urak even in tapu. Usap tak udo la karu weer fayole urak laga. We urak 5 seconden bakaratu de bakaru. Bakarati vrede. Igrabu. Dus mekuluku assistem tak arrogeren die stang. En die osita kwantu assege oko ertussen. Fuchar arrogeren go in een kwart dag lig. Maar mevrouw Simons, sta u op uw achterpoten niet letterlijk bedoeld. Staat u als president en blijf communiceren met uw volk, dan gaat u zien dat het heel Surinaams volk 1000 suma no bij lobby obige lobby. Want mi bij lobby ik ba man bij urak nee tapu. Maar die u misschien dat ik tek san voor lobby dat ma bif lobby baka. Igrabu. Zorg de man van akkoorden in run. Laat die minister betere dingen gaan doen. Mek alip desma naar de e-bike. If nou een les wil beginnen de brownfixers, uno be ma organiseer de model voor de brownfixer. Door wat abra voor brownfixer nog ga e-bike. Sana omgekeerd beleid voor justitie. Ja. Hoe lang gaan we mij wachten rijden wees? In oma orde dat het je guarde e-bike. Natuurlijk dat de ouders moet zorgen dat je lukt hebt me op scooter toe. Maar mij zorg me boy dat jullie gaan hoofdweg. Jullie gaan hoofdweg. Tanga jaga wenkri. Jullie ouders moeten ook opletten op hun kinderen. Dat je zorgt dat alle e-bikers zijn verplicht zichzelf te beschermen met de helm. Begrijp je? En ze moeten ook bijvoorbeeld een commissie instellen dat, brownfixers en fixers, ze gaan nog een goedkeuring krijgen en een bepaalde cursus, desnoods een cursus, een vrije cursus voor Wawiki. De man moet wel bijdragen dat alle brownfixers verplicht. Bijvoorbeeld, je gevolg aan les 1000 golu, punt. Dat toch was aan eko in een laatje voor een kennis zou je de man. En voor ons abdraaien kon roeien met me draaien. Samen zo roet ik maar een dochter aan de stok mi kon morun. Ik groet tot de volgende keer.